Goeien en welkom hier vanuit Jennewaard het Scootjesielen vanzelfs weer centraal stiet. En wat wie het smoek en lied in die roefkes. Joet stiet de IFKS meer centraal, want die organisatie is ik van groot belang voor het Scootjesielen in Friesland. Zeg even waarom na 1981, de oprichting. De IFKS is ontstaan en daar binnen nu een dikke 60 deelnemers en mooi elkaar 74 scootjes. En die hier nooit in de hoog overzetten. En de spanning rint op bij het Valkjesielen. De wiezevolle windskiftingen, dat vond ik best wel lastig dan. Dan is het die kant op en die kant op en die kant op. En nou ja, hij werd een man te zeuren. En zoals ik al zei, de IFKS stiet centraal in deze uitsturing. Alhoewel we het vanzelfs ik hoe de SK's hebben. Te gast, Sikke Heerskop, senior zieler bij de IFKS. En waar weet nog heel lang terug, maar dat jaren we dadelijk wel. En Pieter Meter, SKS en IFKS in beide competities actief. In de SKS als skipper van het scootje van Akrum. Pieter, dit hier geen zielerij. Hoe is dat voor jij? Nou ja, een drama. We zijn opgegroeid met zielen en we willen graag zielen. En dat zit er gewoon niet in. Dus het spul uit stil. Het lijkt helemaal kant en klaar voor de wal. Alleen er gebeurt niks. Nee, hier is het wel vol. Hier is toch het kind vol. Nou ja, ik snap de overtuiging wel dat je met mensen op een wal te dicht bij elkaar zitten. Maar op het scootje zelf ben je wel lekker buiten. Daar is ruimte genoeg. En ik had graag zielen willen. Dat is gewoon zo. Ja. Nou, weten we dat ik de Frisian Queen heeft. Dat is een roevaartboot, om het samen te zeggen. Hoe die marren hinnen. Ik kan me zo voorstellen dat ik net echt florissant giet. Nee, het is momenteel gigantisch rustig. Er gebeurt eigenlijk helemaal niks. En toen het uitkwam, het virus, kregen we wel telefoontjes van mensen die alleen maar aan de leren gingen. En ook wel begrijpelijk in de zin van het woord. Want ja, je zit allemaal op elkaar, hutje-mutje. En het is normaal heel gezellig. Maar nu wil je juist afstand houden. Maar het is voor de zakelijke ziende kant een drama. En wat is nou slimmer voor jou? Nou, dat scootje zielen vind ik wel heel belangrijk. Ik had graag zielen willen. Ja. En zakelijk natuurlijk, ja, het raakt je in de portemonnee. Maar ja, we zijn een gezond bedrijf. We hebben alles zelf opgebouwd. Wij kunnen een stootje hebben. Je kan wel wat hebben. Ja, maar het is op de bankrekening te zien niet leuk. Nee, dat kan ik me helemaal voorstellen. Er gebeurt even niks. Ja. Zeker, Feline hier, Askier van de Wilde Wietse in de IFKS. Voor die wie het misschien wel al een jaar dat het net zielenshoest. Of hier is het alweer orenplan. Ja, dat ik zo nog een jaar zielen. We hadden naar Engelse scootje kleermaken. En dan zo'n dik feest horen. En ik geloof dat ik de eerste weer die bij Pieter annuleerde. Ja. En wat wij zo'n 14 maart feest horen, ik me net op de Frisian Queen. Op de Frisian Queen, ja. Maar ja, het ziet er net in. Maar we hadden Engelse scootje kleermaken, maar een heleboel leefde. En het looide prachtig voor. Maar ja, het ziet net. Nee. En daar hier is nog heel graag op Schippery wonen dit hier. Dat weer de bedoeling. Ja, ik bedoel, hoe zien we dat opknapt, nou? Maar ja, dat wordt dan takom hier. Dat zal allemaal moeten, denk ik. Ja. Maar hebben we daar nog zin in? Zin altijd wel. Maar misschien dat mijn jongen was even nog uit. Stappen maar ouw en nou ik. En daar luisteren ze dan naar? Soms. Nou, leer mij zeker Heerskop kennen. Die liet echt zijn zoon net vertellen van nou haid maar even aan de kant. Ja, maar dan stappen ze er ook al, want het wiets ik niet. Ja. Ik bedoel, een Zwietse skipper worden en die had ik wel pensioen bij mij. Oh, het wie onder dwang dat de Askier naam heeft? Nee, zo is dat helemaal. Oh. Maar het klinkt wel een beetje zo. Wietse wil zelf skipper worden en daarom is hij van zelf begonnen. Ja, oké. Ja, daar iedereen leeftijd ik voor en de energie en ervaring ik wel. Ja. Hoe slim is het eigenlijk dat het dit hier, het IFKS net trogiet? Ja, nou ja, het ingries, dat is duidelijk. Ik bedoel, je wil zielen maar elkaar en daarvoor doe je het spulsie. Aan de andere kant overal vind ik het net. Nee. Ik bedoel, daar ben ik mensen die zeggen van, ze nemen mijn leven nou. Nou, dat is natuurlijk net. Ik bedoel, het leven gaat gelukkig gewoon terug. Ja. Het is wel wat passief. Je wil graag zielen. Het is saai. Het is saai, maar ja, aan de andere kant. Het is misschien ook wel wat een cold turkey ook.
hier. Want ja, je zit altijd maar in dat stramien van iedere jaar weer. En dat begint eigenlijk al in de eerst. Dan ja, alles opruimen en dan zwitten ze al een kleermaatje, een lakje en dwaan. En dan in het varen hier alles er weer op. En dan jij weer in die cyclus zit je altijd. Ja. Nou, en normaal weten we het net. Dus ja, dat heeft soms wel verrassende effecten. Ja? En wat voor effect heeft Nou, het? dat je een beetje uitkijken. Ah, dus de rest komt door zeker heerschap in. Nou, dat wil ik net zeggen. Maar er binnen nog op je koren dingen die je maar goed waan kennen. Zij is het. Is dat ik net zei, Pieter, een beetje? Ja, we hebben wel tijd over voor andere dingen. Maar ik had liever de tijd ergens anders aan besteed. Ik ben toch met zielen opgegroeid en ik vind het prachtig. En de jongens bij op Scootje ook. Lekker zielen, weekends even fut, wedstrijdjes zeilen. En natuurlijk zijn er nog andere dingen mogelijk. Dat is gewoon zo, maar ik mis het wel hoor. Ja. Dadelijk komen we verder te praten over de IFKS en de SKS en wat de verschillen en de overeenkomsten binnen. We gaan eerst even waarom in de skiernis, want de SKS bestaat 24 jaar. Maar volgens mij, de IFKS, daar kom hier 40 jaar. Zeg mijn vader. Oproep aan scootjesbezitters die mee willen doen aan de alternatieve scootjeszeilwedstrijden. Te organiseren in Friesland. Bij genoeg deelname wordt er een nieuwe commissie scootjeszeilen opgericht. Reacties graag onder nummer 3071. Ik ben Klaas Adema. Ik woon in Hilpen. En ik heb met Gerrit Roosjen hebben veilig de IFK's opgericht. En Gerrit die roept altijd om en ik hier scootjes. En ja, dan zei hij, ik een zat met de veilig ziel. En Gerrit, ja, die weer nog fanatieker, die wil ik graag. Dus dan hebben wij met z'n tweeën veilig het begin maken. Nou, ik ben Steve Baanstra en mijn functie binnen de IFK's heeft eigenlijk altijd een regulateur geweest. En dan met name op het meet van de technische afdeling. Gerrit Roosje is de oprichter van de IFK's. Die hier een scootje uit de street en die wil graag scootjeszeilen in wedstrijdverband. Die meldt hem bij de SKS. En de SKS zei, jongen, wij kennen er net meer bij. Hè. En nou, in mijn optiek ik terecht, want de binnenplakken, daar is mijn fietsje al haast aan de reale kant. Jennewold en Veenhoop en Grauw. En zo wat in. Dus die zeiden, wij kennen er net meer bij, we willen er ook niet meer bij. En Gerrit zei, ik wil thuis scootjeszeilen. En wat voor foto wil uit er? Een foto, dit is een foto. En er staan alle skippers van het begin af. Nou, en toen had Gerrit zei van, nou, dan neem het de IFK's, hier heb een Friese kampioenschappen. Nou, ik zei, dat uit aanzetten. Maar ja, wel maar een soort ups en downs. Verschrikkelijk vallen. Binnen de IFK's, zei eerlijk moeten we gewoon weten, is er wel eens wat negatief naar de SK's dient. Terwijl de SK's en de SK's die we aanvankelijk ik net erg blij met de IFK's. Maar goed, dat moet ik groeien, dat moet ik elkaar vinden en dat moet ik op elkaars paard komen. En als het nou juist naar de omschrijving scheepsuitrusting, die de IFK's dan had de SK's de hele paten uit de oernomen en zo wat heen. En zij had de IFK's weer dingen uit het wedstrijdreglement oernomen uit de SK's. En zij hadden gewoon zo wat om elkaar hand. Toen werd het mooi. Het werd prachtig en je hebben nooit je hebben een natuurlijke tribune ophielden. En we gingen de maken ook naar bij. En dat weer gewoon een pracht. Dat weer een pracht. Ik kist hartstikke mooi het en later hebben we dat we uitbreiden. Maar het weer gewoon geweldig en iedereen genoot ervan. Dus het is succesvol. En wij waren tevreden. En we hebben daarmee veel voldoening en achteraf ik vond het prachtig, ik vond het schitterend. Alleen nog later werd het grut en dan wordt het al jaar rood. En dat is jammer, vind ik. Dat vind ik heel jammer. De IFK's is ontstaan en daar binnen nu een dikke 60 deelnemers en mooi elkaar 74 scootjes. En die hier nooit in de hoog overzetten. Ja, zij is het wel, zei ze hem allebei de zeker. Ja, dan hier er een heel soort scootjes verlengen als die IFK's net oprichten weer. Ja, dat denk ik wel. En
was mijn laatste scootjes, dat voelde ook 50 gaten niet. Alleen iemand die een gat zien halen heeft, die gaat de dingen restaureren. Ja, dat wie gebeurt. Dat wie gebeurt. Die skip al even verdwijnt. Ja, je bent zelf net een man van de allereerste oeren. Na een Irissan 8 kwam ze erbij. Wat wie de drive om mij te doen? Ook weer helemaal een planwedstrijd te zien. Dat zou wie het net. Ik wie altijd al wat met scootjes zien. Ik heb bij de SKS, bij Lodewijk, die koek wel. Als bemanningslid? Nou nee, ik heb wel mooi meisjes gedaan, maar ik wie helemaal het samen bezig. En toen kreeg ik verkering en toen zag ik de vrouw van, wat was dat? Huizen, was scootje. Toen zei ik, nou, scootje. Nou, dat hebben we die en dat het oude Lodewijk nog ophellen. Maar bij Hanske, uit Snits. En elders van Lodewijk heeft het schip nog helemaal verbouwd te kleermaken. Maar net als wedstrijdschip. Gewoon wel onder de loekenkap, maar gewoon helemaal inrichten. Ja, dus dat ding dat laat dan onder welke plaat niet wetter. En dan gaan we soms wekenlang het water op. En wat was het moment dat zij dus van, en nou wil ik in die wedstrijd mee? Nou, we kwamen dan van vakantie en toen weer de IFK's ontsluiten. Ik zei, nou, ik wel een keer doen. Nou, zo kwam dat. Maar er stond een hele studie op. Ja, en een hartstikke zwier. Dus ja, dat ging helemaal dat was niks. Maar het was wel leuk. Maar het was wel leuk. Ja, en als je drinken om beginnen, dan word ik vooruit. Ja. Nou, weer de hele week laatste. Dus dat skeert net op. Nou, dat is in de rin van de jaren wel beter worden. Nou, die had zelf kampioenschap al, want die laatste daar bij maar ik denk, wat zouden we nou beleven? Ik bedoel, altijd laatste, dat heb je nog dan. Ja. Dus toen ging ik naar Hizert daar. Ik zei, hij is ook een grote vak van mij. Nou, die hier er wel. Maar die vak, die kon ik alleen maar zetten op dat liedje scootje met dubbele reven. Dus en toen weer het winkel uit 0 tot 1. En we gooien de reven eruit. Die vak, die hong in het water. Oh, samen. En dan waren we in de laatste. Ja. Nou, zo is het eigenlijk begonnen. Ja. Pieter Do, best eigenlijk opgegroeid in beide kampioenschappen. Hè? Want je Heid is de enige in die beide vloten die in beide kampioenschappen kampioen worden is. Ja, we ben denk ik in de jaren 85 begonnen met de 3 gebroeders. En later met de vriendschap. En ik ben meteen met pa's bij Manneklet mee gaan zeilen. Dus, en hij is kampioen geweest in de IFK's 2 keer. Ja. En de SK's ook een keer. Ja. En Doos Siels nou ik in beide kampioenschappen. In de ene als skipper, in de andere als adviseur. Ja. Wat is leuker eigenlijk? Nou, ik vind beide clubs geweldig. Gewoon een mooie sfeer. Ik vind dat de IFK's het perfect voor elkaar heeft met het slotfeest in de Kom van Limburg. Ik vind het echt alle publiek erbij. Ik vond het schitterend. Het is gezelliger. Ach, ik vond het echt mooi. Een feest zoals een feest hoort te wezen. En ook een mooie ploeg bij elkaar. 60 skippen. Die strijden om een kampioenschap. Dus het is ook wel feest en gezelligheid. Ja. En de SKS is wat traditioneler en beter georganiseerd, voor mijn gevoel. Is het beter organiseren? Want ik wilde zo doen. Ja, wedstrijdtechnisch gezien ben ik wel een IFK's-fan. Want ik vind dat het een heel mooie wedstrijden al deelleggen. Maar als we zien hoe ons bestuur alles oppakt en hoe de contactlijntjes, hoe kort die zijn, dat is ophoeft het SK wel voor elkaar hoor. Ja. En Ian Heid, wat werkt je het zien voor kunnen uit eigenlijk? Nee, ik beiden. Ja? Ja. We zeilen 3 weken per jaar in competitie. Onze hele vakantie gaat op in het scootjesiel. Is hij nog heel belutsen bij de SK's? Hij is er altijd bij. Ja, hij is er altijd bij? Maar zijn sleeboordje. Oh ja. En zijn glaasje bier, hè? Dat is belangrijk. Nee, ja, zo is het. Ik vreeg je toen Pieter van wat is nou leuker? Dat denk ik uiteindelijk ik net om. Maar wat is het grote verschil zeker tussen een SKS en een IFKS? Uit zijn dat F-etje en bij die oren 24 scootjes binnen bij Nou, ik denk dat Pieter het ook goed zei. Het grote verschil zit bestuurlijk. Waarbij de IFKS natuurlijk een machtig skippen heeft. Is het bestuurlijk best wel wat moeilijker. Er zit ik iets in de skippers van, ja, het is uw spulsie. Bij de SKS laat het al wat oors. Daar heeft bestuurlijk, denk ik, volle meer macht dan binnen de IFKS. Het is toch een democratischer geheel, de IFKS? Nou ja, dat weet ik niet. De IFK's die moet ook wat verhoren, want daar kan je net meer 60 skippen op wetter hebben. Altijd ik net wat strakker is. Nee, want dat is zeker bij. Ja, zouden die 2 organisaties net ooit eens een keer gewoon geervoegen worden matten, maar een 2 eredivisies, want ik wil net de eerste en de eerste eredivisies nou, dat weet ik niet. Dat moet de mensen zelf maar weten. Ik bedoel, we zien regelmatig zien elkaar. Pieter? Dus ja.
Ja, ik denk wat we nou momenteel hebben, zoals een Lemmeren Hooi en een Friese Hoekrace, daar hebben we natuurlijk al gezamenlijke wedstrijden. SKS staat wel los van de IFKS, zowel dat de IFKS los staat van de SKS. Dat moet je niet samenvoegen willen. We krijgen geen ISKS. Nee, dat zit er niet, dat zit er Hoe niet in. 24 hier ik net? Nee, Nooit net. SKS bestaat al 75 jaar, die had het zo opzetten. En dat is ook de eerste partij die het organiseert. Dat is de SKS. Dat zal het zo blijven en dat hoort ook zo te wezen. En ik draag de IFKS ook een heel warm hart toe. Ik vind het ook prachtig mooi erbij is. Maar die ploegen samenvoeren, dat zit er niet in. Nee, dat zit er net in. Kampioen West. Ja. Doen we nog net, hè? Nee, meteen een stapje bij. Dit jaar zou het wezen. Maar Ja. dat, Oh, zullen we dit hier hebben? kan Ja? alles zeggen, toch? Ja. Maar nee, ik moet toch beter mee bezig doen nog. Ja, maar misschien best wel een betere valkjeszieler. Ja, misschien wel. Ja, we wachten Pieter af. begint altijd zo goed, hè? Ja, hij begint altijd altijd goed. geweldig. Ja. Ik weet niet wat het is, de feestjes of zo. Maar Nou, daar kunnen we het nooit het hier nog wel even over hebben. Dan begint de valkjeszielen. Maar zo, als hij een valse start heeft en doet er rekening met mij, nou gaat er gewoon terug nou, en dan naar het mij. Ja, dat is net eerlijk. De wiezevolle windskiftingen, dat vond ik best wel lastig dan. Dan is het die kant op en die kant op en die kant op. En nou ja, hij werd een man te zeuren. Dat rode handje in de blaren heb je erop. Nou, dan weet je ook wat de mannen hebben. Hartstikke idee. Tje, hoe zielig. Ik ben zonder grote ruzies komen van boord houden. De meeste mannen die nemen handschoentjes mee voor de vrouwen, maar dat wie die van mij weer vergeten. Ik denk, dan weet je een keer hoe het is. Niet gejanken, scheren klauwen, zeuren is nog weer tegen ons. En dan gaan die mietjes binnen. Pieter, man. Zag je net met je vrouw om? Ja, we hadden één afspraak. Ik mocht niet tegen haar skellen, zodat ik op het scootjeschool. Dus ik denk, ik hou het netjes. Maar we hebben geweldig mooi ziel bij z'n tweeën. Ja? Totaal onervaren in vallen gestapt. Ik heb volgens mij 15 jaar geleden voor het laatst in de BM zitten. En Debbie had er nooit zield. En onze collega skippers hadden allemaal oefend met hun vrouwtjes. En wij kwamen er onbezongen erin. Er zit toch die concurrentie, die zit ik in die valkjes. Ja, die waren hartstikke fanatiek. Die hadden allemaal getraind. En Debbie en ik zeiden, wij trainen niet. Wij stappen er zo in. En we hebben geweldig mooi zield. Ja, en vooral met je kwad horen, jij deed dat nou in meer rechter Eerke? Zou ik dat? Nee, toch? Nou, dat dacht ik, dat jaren. Dat is wel een groot verschil trouwens tussen IFKS en SKS. De deelname van vrouwen op die scootjes. Ja, ik heb altijd vrouwen in boord gehad. En eerlijk gezegd bevalt me dat nog steeds uitstekend. Als al die Molly bij me gezegd, vooral naar de wedstrijd daarin, dat was wat uit de hand links Op wat en voor rechts. vlak? En vrouwen hadden het mooie het evenwicht in de ploeg en ik daarna. Oh ja? Ja. Maar op wat voor moment dan? Nou, dan Drinken ze minder? Skellen ze minder? Nou, de feestjes die blauw binnen de streng. Nou die worden er toch net bij, hè dan? Ik heb die ervaring niet. Nee, ik weet het niet. Ja, in de reportage zie het ik al dat dat er toch volle meer rivaliteit tussen IFKS en SKS ziet. Wordt dat stadig gewoon beter? Nou, ik heb dat nooit zo zien. Nee? Nee, een heleboel van de mensen binnen precies hetzelfde. Die varen en in de SKS en in de IFKS. Ik heb dat als skippers onderling en bemanningen. Nou, heb ik dat nooit zo merken. Er had wel wat is de sfeer geweest, ja, van afzetten in de SKS. Dat is wel wat geweest in het begin, zeker. Maar ik zit het nog helemaal niet meer. En toen weet ik van ja, er waren geen eigen skippentalenten. Dat is de ontstaansgeschiedenis van de IFKS. Ja, dat houdt natuurlijk altijd gelijk wat ja. Maar je bent toch wat de cowboys. Nou ja, dat vind ik wel leuk. Ik bedoel, dat is nou ik wat hoor, maar vroeger, wat er weinig die, dat was Schild. Ja, net te benauwd. De toensies waren in de markt gooid en als skipper nam dezelfde beslissing staat dus net. Ja. Ik vroeger om die reden niet 3 jaar even in tuig. Ja, maar gewoon niet maar op. Dat kost alle winter uitzielen. Ja, Maar ja, nou hebben ze het niet eens maar in even in. Maar is het ik net, want dat doe ik mooi aan de IFKS, Pieter. Als het al die tientallen scootjes just, het is ik best wel links nou en dan. Ik vlieg hier binnen een soort ongelukken gebeurd.
Ja, nou, ze hebben natuurlijk allemaal hetzelfde bij de SKS clubjes van ongeveer 16 tot 18 schipjes. Dus Ja, maar ja, het binnen toch wat meer. Ja, maar bij wel verschillende partijen. Ze hebben 4 klasses, dus dat is, of 3 klasses. Maar het is wel te doen allemaal. Ja, en natuurlijk zal wel wat gebeuren, maar dat kan ook een stukje ervarenheid wezen. Of een beetje minder trainen. Ja, dat kan. Ja, maar het is net zo dat er bij de IFK's oorzield wordt, steeds maar. Nee, die ben ook hartstikke fanatiek. Die trainen tegenwoordig ook allemaal al. De hele ploeg is allemaal, ze willen allemaal winnen. Ja. Ja, en ik kan niet zeggen dat er nou mensen bij zijn die niet kunnen zeilen. Dat Nee. is, Maar ik kan me wel voorstellen bij de SKS dat langer wordt voordat hij een skipper wordt, dat hij volle meer. Hè, je keep je een scootje en je schreeuw je in en je kan bij de IFK's meidwaan, toch? Zo ongeveer. En dat is toch hoors? Ja, bij de SKS word je meer afgerekend op je kwaliteit. En dat is als je zoals een zetskipper bent eigenlijk, want dan ben je inhuurd tegen geen financiële vergoeding, maar dan ben je eigenlijk gewoon een stichting is eigenaar van het scootje. Ja. En die bepaalt wie er eigenlijk op komt. Ja. En doe je je best niet, dan kan zo'n stichting zeggen van ja, jongen, we zoeken een ander. Ja. Dat kan bij ons gelukkig niet, we zijn particulier. Ja, dat is al duidelijk worden deze week. Hier is het wel skipperwijze won in de SKS, zeker? Nee, ik denk het niet. Waarom net? Nou, dat is toch de heeft eredivisie? niks, nee, dat heeft niks met de SKS te krijgen of wat dan ook. IFK is het altijd mijn club geweest. En daar viel ik me thuis. SKS draagt een goed hart aan, maar ik heb die ambitie eigenlijk nooit gehad. Volgens het? Jawel, Dat volgens zien we? wel. Ja. Ja, vroeger altijd de hele 14 dagen. De jongens woonden ook al eens in. En nou, dus dan is dat beperkter, maar ik volg het wel, ja. Ja. Volgens de IFK, ja, de sister, maar zo skipperwijze willen in de IFK's. Dat kan net, hè? Nee, maar als ik ooit een keer zou stoppen bij de SKS, dan is het altijd een mogelijkheid om weer bij de IFK's te kunnen gaan zeilen. Ja, dan moet je het ophouden. Ja, Ja. we kennen net 2 dingen tegelijk. Nee. En dan heb je wel leukere feesten. Ja, niet alle draait om feestjes, maar het is wel gezellig. Ja. En voor alle duidelijkheid, IFKS is IFKS en SKS is SKS. Ja. En dat moet mooi zou blijven. Ja, dat is prima zo. Dus, Ja. en de IFK's ken ik een prachtige manier wijzen voor mensen die het aanbieden in de SKS. Om daar wat uit in de leiden te beginnen. Ja. En ik denk dat hij hier ik altijd die ziet. Ze hebben Het is een opleidingsinstituut. Nou, als je wist wat het is, bij de SKS daar luidt wel direct een hege druk op. Ja. En daar moest je wel mee omgaan kennen. En nou, dat we skipper, hij is nog nooit skipper geweest. Dat is toch oors, ik al heeft 20, 30 jaar mijn scootje ziel, Ja. als bemanning. Als skipper, hij is wel de complete verantwoordelijkheid. Dan moest het team ik managen. Ja, zij is het. Iedereen shirt nou, die was al die presteert. Ja. Nou, en dat heeft hij niet even net. Ik bedoel, ik op Bengels onderaan, ik kan het rustig beginnen. Nou, En ik heb ervaringen van. Ja, zo is het. Heren, tegen dank, ik ben benijd wat de naam van het Engelse scootje wordt, maar dat jij er takken hier wel en als zeker heerskop der skipper op is. Pieter Meter had het nog wel even volop akkeren, want het is particulier bezit, dus hij kan het zelf bepalen. Tegen dank, heren. Morgen dan ben we er weer met het scootjesjournaal en we eindigen alle uitstuurings met een orde, Joet van Joël Hut. Een orde. Oorspronkelijk uit Sint-Niek, maar nou naar Haropziek. Het is het lemste skutje, waar ik uitziens is. Juist verder wien vaak on. Je krijgt dezelfde toon van lemsterwut. Je skroot in een hut en ik krijg het schroeiend hiet. Als zij de boeien biedt, het stiert het judder, nou ze hudder met. Toen ik liet zwieën, op een fiets zwieën, roon het hier als sterren. Nijenburren, langs de turren, griffemeerd herfermd. Hoe het dok de Nijediek, dan bist er al gelijk. Wie het jedder spannend, het flennen vanne, tiet, dan is het zo weer goeie, als ik het maar weer broei. Wiet. Het is dus nooit oer. In de fjord, dan is niks kwiet.